Of word je 3? 4? Dan ga je naar de basisschool. Dan ga je het missen. Nee, Dat is een hele kleine. Dat is 1 jaar, dan was je nog een beetje baby, dan kan je nog niet komen spelen. Dan ben je nog een beetje te klein. Wil je niet? Wil je wel? Hij doet het wel. 2, dan mag je komen spelen, hè? Hij doet dus niet zo 4. Nee, hij doet het niet zo goed. beetje. Ja, een beetje nog. Dit is 4? Nou, tel eens. 1, 2, 3, 3. Je blijft nog een jaartje bij mij. Is eerst al 4 man? Ja, je moet er nog eentje aan doen. Dan heb je 4. Doe nog maar eentje aan. Maar dit zijn 6. Nee, dat is 3. Dus als je nog eentje aan doet, heb je 4. En zoveel jaar ben jij geworden. Hè? Tadaa! 4. Ja, 1, 2, 3, 4. Ja. Wat moet je zingen? 4. 1, 2, 3, 4. Hoedje van. 1, 2, 3, 4. Hoedje van papier. Als het hoedje dan niet past, zetten we hem in de speelgoedkast. 1, 2, 3, 4. Hoedje van papier. Met een rupsje. Er staat een rups op en een vlinder. Nou, wat een mooie. Je vindt het mooi, hè? Ja. Ei, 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 en we zijn zo blij, want Elleman is jarig en dat feest vieren wij. Ei, ei, lang zal ze leven,